1, 2, 3. Hallo allemaal, hij is Marcel. In plaats van een keertje zit ik een filmpje hoe u zalig nieuwjaar in kan wensen, oftewel een goeie roets en een gelukkig 2014 met een goede gezondheid en alles wat wenselijk is. Tevens staat de carnaval weer voor de deur en ik hoop dat pensioen weer mag worden en dat volgens mij allerwets en gezellig lekker kunnen verlenen die wij daar met dieke laden zaten. S'avonds weet je dat ik Marcel als Einzelgänger door de stad, dus komen we eens tegen, dan drinken we eens een. Ik zou zeggen, maak maar geen van, niet te veel vuurwerk, denk aan de biesjes en voorzieners. Groetjes Marcel.